Agnes Guardiola, 14 februari 1924, Paramaribo, 17 april 1983, Paramaribo. Eerste vrouwelijke bankdirecteur. Agnes Ilse Nieta Guardiola was kind van een Spaanse vader en een Surinaamse moeder. Als 16-jarige werd ze hulponderwijzeres op de suikerplantage Marienburg, waar haar vader opzichter was. In 1944 kwam Guardiola als secretaresse bij de Surinaamse bank DSB. Het begin van een schitterende carrière in de door mannen gedomineerde bankensector. Ze maakte op haar 27e promotie tot chef buitenland. Guardiola was een dynamische en strenge manager die lak had aan status en protocol, maar vooral belang hechtte aan waarden, normen en dienstbaarheid. Ze was een flamboyante verschijning en maakte vanaf 1950 in haar eentje wereldreizen. In 1952 ging Guardiola voor een studie van het bankwezen naar Europa. In 1971 werd ze onderdirecteur Buitenlandse Zaken van DSB. Na haar pensionering in 1979 werd ze op 12 mei 1980 directeur van de Surinaamse Postspaarbank. Op eigen verzoek ging ze op 1 februari 1981 met eervol ontslag. Ze vond de staatsbank niet uitdagend genoeg. Guardiola was jarenlang voorzitter van Stichting Mithielschool en Stichting Til Til voor kinderen met een beperking. In 1969 werd Guardiola benoemd tot ridder in de Orde van Oranje Nassau.